Zo zag het er na de eerste lockdown uit tijdens de heropening van de scholen. En zo zal het maandag er ook weer uitzien. Op de Utrechtse Gertrudeschool zijn de meeste juffen blij. Nou, ik heb wel een beetje een vreugdedansje gedaan hoor, eerlijk gezegd. Ja, ik was heel blij. Ik sta 2 dagen voor de groep, daar heb ik heel veel zin in. Ik denk wel, is veel geregeld en wordt veel gevraagd van ons. Yes, dacht ik. Ik ben er heel erg blij mee voor de kinderen, voor de leerkrachten en ook voor de ouders. Het sluit ook aan bij een oproep van IC-artsen. Die zeggen dat de maatregelen nu te streng zijn. De nevenschade is te groot. We moeten versoepelen, ook al zou dat ten koste gaan van het aantal besmettingen en ook het aantal overlijdens, zeggen zij. Dat we nu weer van online voorlezen. Teruggaan naar fysieke lessen is erg belangrijk volgens de juffen. Nou, ik vind het vooral heel belangrijk dat kinderen echt gezien worden. Voor de kinderen is sociaal contact erg belangrijk. Dat ze met elkaar hebben, maar ook met mij. Bijvoorbeeld een ei over de bol. Dat de leerkracht jou ziet. En dat gaat toch in het echt veel beter dan vanuit een vanuit de computer. Daarnaast is een dag eigenlijk al best wel lang. Een week is best wel lang. Dus iedere keer dat je ze ziet is... belangrijk. Toch zijn er ook veel vragen. Op Twitter vragen veel mensen zich af waarom de scholen nu open kunnen, terwijl de cijfers niet zo hard dalen en de rol van kinderen in het virus nog niet duidelijk is. De hashtag scholendicht is er zelfs trending en er is een petitie gestart. Ondertekenaars daarvan willen dat alle personeel gevaccineerd wordt voordat de scholen opengaan. Op de Gertrudes vinden ze dat niet nodig. Ik vind het wel goed. Ik snap wel waarom ze het doen, mensen ook een stem te kunnen geven. Maar of vaccineren of snel vaccineren nou de oplossing is, dat denk ik niet. En dus gaan ze hier aanstaande maandag met veel plezier weer open.